Ja, ik sta inmiddels in Studio Balengebouw samen met Maris May, die waarschijnlijk zo'n workshop ook wel interessant had gevonden. Want ze is singer-songwriter. Ja. Maris May, welkom. Hi, dankjewel. Wat leuk dat je er bent. Had je dit zo'n workshop van Bukker songwriting? Tuurlijk. Alles wat met songwriting te maken heeft, vind ik interessanter. Ja, dus, wat, je bent waarschijnlijk niet voor niks aan het conservatorium gaan studeren. Nee, ooit. Klopt. Ja. Mijn droom was eigenlijk al heel erg lang om eigen liedjes te schrijven en dat ook uit te gaan brengen. En als kind wilde ik al K3 meisje worden, zeg maar. Dus ik ben altijd met zang bezig geweest ook. Ja, je gaat zo meteen zingen. Is het een beetje K3-erig? Nee, absoluut nee, niet. Gelegenlijk niet. Hey, maar wanneer was het afgelopen? Nog niet kort geleden, 17 september? Ja, dat klopt. Ja, is je eerste single uitgebracht? Ja, heel erg trots erop. Ja. Het lijkt me waanzinnig spannend ook. Is het ook, ja. Ik zat hem al even te knijpen, ja. Je bent toch wel benieuwd hoe het dan wordt ontvangen en hoe mensen erop reageren. Maar aan de andere kant maakt het me dat ook niet heel veel uit. Want ik deed het ook gewoon omdat ik dat graag wil. En ik heel blij ben met dat nummer. En eigenlijk kon het me ook niet heel veel schelen wat de rest ervan vond. Gewoon doen. Ja. Maar het is niet het eerste liedje, denk ik, wat je ooit hebt geschreven, nee, toch? Nee. Dus dit is zeg maar officieel van, hey, als Maris May breng ik dit nu naar buiten. Ja, dat vond ik wel een goede eerste indruk geven. Goede eerste indruk? Ja. Want dan gaat het om de inhoud of überhaupt voor jou als in het geheel van de tekst of de vorm of wat? Hoe bedoel je? Ja, zeg maar, die eerste indruk heb je het over. Is het liedje, is het de inhoud van het liedje, zegt die ook iets over jou als persoon? Ja, natuurlijk, ja, want ik heb het zelf geschreven. Het gaat over een situatie in mijn leven, maar gewoon de hele stijl, de manier waarop ik schrijf, dat laat ik nu zien aan het publiek als een soort introductie van mij. Ja. Wat ga je zo meteen voor ons spelen? Hoe heet het liedje? Heart Full of Dreams heet het. En dat is ook de single die dus uit is gebracht. Heart Full of Dreams. Ja. Maar in dit geval een akoestische versie. En normaal is het met? Met een hele band. Met een hele band. Ja. En we gaan natuurlijk naar luisteren. Misschien kun je ons iets op gang helpen van waar gaat het ongeveer over? Oké, 2 jaar geleden maakte iemand in mijn leven een keuze. En daar was ik het helemaal niet mee eens. En daar schrok ik nogal van dat die persoon die keuze maakte. En dat beïnvloedde mij nogal. En ik wist er even niet zo goed mee te dealen. En zoals ik ben, schrijf ik een liedje er dan over om mijn emoties te uiten. En dat hielp om te verwerken. Want ja, die persoon is natuurlijk vrij om een keuze te maken voor zijn eigen leven. En ik moest leren om mijn eigen pad te blijven volgen en mijn eigen keuzes te maken. En dus ja, vast te houden aan mijn eigen hart vol dromen. Daarom ook de titel. Heart Full of Dreams, Maris May. Zet hem op. Ik ben ontzettend Thanks. Benieuwd. Veel Dank plezier. Je. Dank je. Something I didn't understand. Love has been going round and has now piled up next to my side. I know I wonder too much about every little thing. A heart full of dreams. Sometimes life feels paper thin, slipping through your hands. I lost all control over all I had. The others choose just what they want, and it chose just for me. Heart full of dreams.
Oh, oh. Just find me. I know I find my way, a way just for me. If I can't find my way will just find me. I know I find my way, a way just for me. If I can't find my way will just find me. Ja, Maris May en Heart Full of Dreams. Ja, het is nu te beluisteren via alle bekende streamingplatforms. En ga nog niet weg. Blijf nog even luisteren. Blijf nog even kijken. Want straks hebben we nog meer live muziek van Maris May. En zoals ik net al aankondigde, gaan we nog één keer terug naar Studio Balengebouw. Want daar staat nog steeds Maris May voor ons. En ze brengt als afsluiting het nummer Overflow. Safety of my bed. Last night's bottle of wine still dancing in my head. The land of make-believe, where picture-perfect worlds are never as they seem. My heart is full of wonder, overflow, from my head down to my toes, overflow. I don't know when it comes and where it goes. I'm drowning in the wonder, overflow. Overflow from my head down to my toes.
overflow. Maris May, dames en heren, met het nummer Overflow.